dankjewel mevrouw en jullie ook. Wil ik jullie helemaal niet gaan aankijken. Om deze feestelijke presentatie ook daadwerkelijk feestelijk te beginnen, wil ik jullie attent maken op drie soorten leed. Menselijk leed, goddelijk leed en dierlijk leed. Met het eerste beginnen. De ingegraven vrouw. Er zat regen in de lucht en geneurie in de grond. Ik knielde en keek recht in haar gezicht. Met de aarde aan de vingers en de schep over de schouder ging ze me door het begin van een bui voor naar huis. Gemompel volgde en gerommel met keukengerei. Nee, ik heb niets te eten, maar potjes en pannetjes genoeg voor als het regent en een schoen en mijn kip die soms een ei legt moet hier ook nog ergens zijn. Als alles naar plan gerangschikt is en er geen druppel meer op de vloer valt, laat ze zich zakken op het bed en bouwt ze neuriënd een nieuwe kuil. Tussen het snurken zingt ze nog. Mijn man liet me zijn linkerschoen na. Ik heb geen zoon gebaard die hem past. En naar het goddelijke leed. Ik heb met Chit afgesproken dat degene die raadt welke god hier zo leidt. En die dat als eerste aan hem vertelt, dan krijgt hij een gratis biertje. uit eerbied voor deze god heb ik ook nog een motto aangeknoopt. En dat is van Martin Rijns, die jullie natuurlijk allemaal kennen. Uit zijn gedicht Aan de rivier, dat gaat zo. Tussen de bomen, omgeven door het gevogelte, wacht met vleugels aan zijn schoenen en zijn hoed de gespierde welsprekendheid. Welke boodschap komt hij brengen? En wacht daar ook, zo mag men hopen, de naakte wijsheid met haar wapens. Dit gedicht heet De vloeibare jongen. Na zijn versleten tooi en kleed te hebben afgelegd, heeft hij zich dichtgebukt, gehurkt bij de rivier gevoegd. Terwijl de veren drogen, vouwt hij zijn kleine woorden tot bootjes. Worden goed gevormde zinnen in liefdevolle stomheid nagestaard. Opstaan, geleidelijk vaste vorm verliezen nu. En wachten tot hij zich tussen de dunne wanden van zijn huid als in een aangestoten vissenkom wiegen kan. Aan de oppervlakte van zijn onderarm plaatst hij het lijfje van een vogel om vlak voordat hij wegspoelt een zelfbedacht geheim in te bewaren. Als u zich afvraagt of ik het niet lekker vind, want ik voel me echt iemand die kijkt naar iets wat hij niet lekker vindt op deze manier, maar dat komt vanwege het licht achter mij. Ik ben juist dol op eten. Daarom het dierlijk leed ook. Ik had zo graag nu u kunnen zien, want ik vroeg me af hoeveel mensen van u ooit de gelukkige bezitter van een cavia zijn geweest. Kijk, veel mensen met cavia's in deze zaal? Of ex-cavia's, ex-mensen met cavia's? Nee, dat valt mee. Dat is jammer, dan zal de herkenbaarheid van dit gedicht niet heel groot zijn. Ik schreef het ooit in opdracht van een Amsterdamse lokale televisiezender bij een verhaal van een meneer die heeft moeten oppassen op de cavia's van een goede vriendin van hem, een ex-goede vriendin van hem. En die cavia's, dat kleine weekje, legde die het alle twee af omdat een goede vriend van deze meneer langskwam met een hondje. En dat is voor cavia's niet altijd even goed. Dus hij heeft ze toen in een plastic Albert Heijn tas in de Lijnbaansgracht geworpen. En omdat er in dat verhaal verder helemaal niks gezegd wordt over welke woorden de cavia's begeleiden, dacht ik, dan moet ik ze maar een afscheidswoord schrijven. De cavia's de hond. In nauwelijks meer dan mijn geduld gehuld, is het zachte wachten tot een man op de brug, met talent voor schuld en koud geworden wangen, zijn laatste woorden uitgepreveld heeft. Pas op de cavia's, pas op de hond. Voorover, boven het water gebogen, terwijl het sneller, later en donker wordt, neemt hij afscheid zoals men dat van haren doet. Of lege flessen, oud papier. Bijna niet en zonder groet. En nu loopt hij zijn eigen leven alweer in, weg van het water. Maar wordt mompelend een nieuw knager geboren, dat hem in geen jaren meer verlaat. Ik pas op de cavia's, pas op de hond. Blijf ik een weggewaaide zin nog dagen in mijn takken dragen. Pas op de cavia's, pas op de hond. Drijft in elke stadschap altijd wel een Albert Heijn als rond. Dank u wel.